happy, so happy, walking on the net, flying barefoot, is someone I care for. I'm yelling, I'm telling folks everywhere, I know that she loves me, so what do I care? Jazz bij de Molen is een zomeravondconcert en is 10 jaar geleden door mij begonnen. En ik probeer dus mijn lievelingsmuziek hier ten gehoor te laten brengen. En ik heb altijd 2 orkesten, 2 verschillende stijlen. Ik probeer een traditionele Engelse jazzstijl à la Chris Barber orkest te krijgen. En ik heb een New Orleans band altijd. Toen ik ermee begon heb ik gezegd, het moet een gratis toegankelijk concert zijn, omdat het bij een rijksmonument is. De Molen is een rijksmonument, ook gemeentemonument. En daar betalen we bij elkaar al genoeg geld voor die monumenten. Dus ik ben op de zogenaamde schooiertour gegaan bij familie, vrienden, zakenmensen. Ik zei, deze arme molenaar wil graag een concert organiseren, maar daar is wel geld voor nodig. En ik moet zeggen, ik ben die sponsors en heel erg dankbaar voor het geld dat ze jaarlijks fourneren voor dit concert. En daarnaast heb ik een stichting, Vrienden Jazz bij de Molen, opgericht. En die doneren ieder jaar een bepaald bedrag. En ik heb ook meer dan zo'n 110 vrienden en vriendinnen. En dat is de kurk waarop het concert dus drijft. Hier komen de Storyville Jazz Band komt er met als gast Joris Postumus. Dat is een jonge man die zelf een modern jazzkwartet heeft, maar een belangrijke prijs heeft gewonnen en daardoor wordt uitgenodigd op diverse concerten. En hij heeft onlangs opgetreden op het North Sea Jazz Festival. En daarnaast heb ik een van de beste New Orleans bands van West-Europa en dat is de New Orleans Roof Jazz Band uit Vlaanderen. Nou, het concert is natuurlijk bedoeld voor de liefhebbers van de oude stijl jazzmuziek. Maar het blijkt gewoon, en dat is vroeger wel wetenschappelijk onderzocht, dat een kwart van het aantal bezoekers is echt pure liefhebber. Die gaan dan hier al om 7 uur zitten ze al op de stoelen gereed, komen er ook niet meer vanaf van die stoelen en luisteren. Dan is er een kwart, dat is ongeveer, die luistert en wil ook wel wat zeggen. En dan heb je een groot aantal mensen die de muziek niet onaardig vinden, maar heel gezellig met vrienden en kennissen een biertje en een wijntje willen drinken. En een gezellig keuvelen op een avond. Yeah.
Mississippi. I see a letter, eh? Roll along, hurry me home to thee. Now red beans, rice, paradise, Louisiana. Vanavond, de weersvoorspellingen zijn zodanig dat het een hele mooie avond moet zijn. De wind gaat helemaal liggen en ze verwachten een geweldige mooie avond.